350 jaar Waterland Kerkje, een reden om een feestje te geven. Als je al deze tafels achter elkaar zet, heb je ongetwijfeld de langste tafel van Waterland Kerkje, misschien zelfs wel van heel Zeeland en misschien zelfs wel van heel Nederland. Tony, dit feestje komt niet zomaar uit de lucht vallen, denk ik. Het staat bij ons op de gevel 1674 op het kerkje. Dus ja, dat is precies 350 jaar geleden dat het kerkje gebouwd is. Dus ja, dat was eigenlijk een reden voor een feestje. Dus het kerkje is 350 jaar, het dorp is waarschijnlijk nog ouder. Ja, dat gaat niet veel ouder zijn, maar schijnbaar is het kerkje eerst gebouwd en dan het dorp er rond. Het zou een paar jaar ouder kunnen wezen, maar niet veel langer. En de langste tafel, dat is vandaag. Zijn er dit jaar nog meer festiviteiten? We zijn begonnen bij een nieuwjaarsreceptie. En die hebben we dan gehouden in de kerk natuurlijk. En die was bomvol. Dan hebben we een kinderspeeldag gehad. We hebben muziek gehad van 350 jaar geleden in het kerkje. Er komt een fietstocht binnenkort. En dan met een thema de neef van de stuurboot, van de dominee die het daar gestaan heeft. En daar komt nog een andere fietstocht, een soort puzzelfietstocht. Ja, en daar staat eigenlijk nog een heleboel op het programma. Dus Waterland Kerkje is nog lang niet uitgefeest. We eindigen eind van het jaar bij het volgende nieuwjaar en dan hopen we het beeld van Omer Gilliat weer terug te hebben. Ah ja, want ik zag dat het niet meer voor het kerkje staat. Nee, Omer Gilliat zei destijds dat het vergankelijk moest zijn, maar we helpen hem nog een beetje, dat nog een beetje blijven staan. Dat nog eventjes niet vergankelijk is. Dus de dominee Steurbout, die is er niet bij dit jaar, maar... Die staat in Oostburg en die komt terug. Maar geen reden om niet te feesten. Zo is dat. Tony, bedankt. En de gezelligheid. Dankjewel. Ja, dankjewel. Een beetje van de afstand. Ja? He's split with a joke and he light up his smoke. There's some place that he brought. Jurien, de kok van de langste tafel. Een kleine 200 mensen ben jij aan het voeden. Hoe voelt dat? Goed. Ja, niet meer dan dat, gewoon goed. Kort en krachtig, goed, maar het is wel een lange dag werken geweest, denk ik. Ja, klopt. Nou ja, sowieso eigenlijk alles bij elkaar natuurlijk. Want ik bedoel, dit staat niet op een dag, staat er niet. We hebben een hele lange voorbereiding gehad, maar ik bedoel, nu valt alles eigenlijk op zijn plek. En nou ja, dan is het alleen maar goed. En een lange voorbereiding, dat is met het feestcomité aan tafel en bedenken wat je gaat eten en hoe je de opstelling wilt? Nou ja en alles wat erbij hoort. Hè. Vergunning, indeling van de tafels, nou ja, de inschrijvingen bleven maar komen. Dus nou ja, dan moet je meer tafels voorzien. Grotere pannen natuurlijk. Dus dat is niet onbelangrijk. Dus, maar ik denk dat het allemaal heel erg goed is gekomen. Ik heb net even mogen proeven. Het smaakte heerlijk. En ja, het gezelschap is ook goed. Ja, zeker. Ik bedoel, het is allemaal echt. Het zijn letterlijk en figuurlijk allemaal buren van elkaar hier. Waterland Kerkje is natuurlijk niet zo groot. Ze kennen elkaar allemaal en dat is ook eigenlijk de bedoeling om te verbinden, om samen aan tafel te gaan. Dat is gewoon heel de insteek van de langste tafel. Ja, want ik zat net met iemand te praten en het is echt Waterland Kerkje en de buurtschapjes, de gehuchten eromheen. Ja, inderdaad. Waterland Kerkje plus eigenlijk het buitengebied zoals we dat noemen. Plakkenbord. Ja, precies. Ja, het goed leven, Turkije natuurlijk allemaal. Dus uiteindelijk, ja, en dat komt dan hier allemaal samen op deze toch gelukkig zonnige avond. Op deze zonnige avond en de meeste mensen zijn klaar met eten, maar ik begrijp dat het feest nog moet beginnen.
Ja, klopt. Er is nu een talentenshow bezig. We hadden een oproep gedaan, het Kerkje Got Talent. Nou, daar hebben we 4 inschrijvingen gekregen. Nu is er iemand aan het tekenen, straks is er nog wat muziek. Iemand komt drummen, iemand komt piano spelen en saxofoon spelen. En er komt nog iemand dansen. En daarna gaat het feest echt los en hebben we nog een live pianist, eigenlijk een levende jukebox. Die speelt alle verzoeknummers. En dan hebben we nog een optreden van een feestduo Wille. I can't walk out because I love you too much, baby. Dames en heren, heeft een duidelijk applaus. Lieke en Lisa mee. En dat met live muziek uit het kerkje. Ongelooflijk. Lisa en Lieke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ho! Die kant 7, 8, rustig. Dat was iets van die alle marionettes vanavond. De bekers allemaal in de lucht, hè? Ja hoor. En nou aan de andere kant. En de bekers in de lucht. Kijk, dan krijg je wel applaus.